Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Vanochtend vroeg is een man doodgeschoten bij Campo Alegre. Het zou gaan om een bewaker van de uitgaansgelegenheid. Volgens de eerste berichten is hij neergeschoten door een vrouw die na de schietpartij is weggevlucht. De politie heeft de zaak in onderzoek. Op sociale media zijn beelden te zien van de man die bloedend op de grond ligt, terwijl omstanders hem proberen te reanimeren. Afgelopen maandag zorgde een kortsluiting bij de cru-installatie op de raffinaderij voor een chaos op Curaçao. Vele uren zat het eiland zonder stroom. Directeur van Refineria di Curaçao, Marcelino de Lannoy, zegt niet te denken dat het om menselijk handelen gaat. Er was geen sprake van een aanslag, zegt de Lannoy. Ook zegt hij dat er voldoende reservecapaciteit is om de cru-machines weer op te starten. Het gaat alleen niet zo snel zoals hij zou willen. Afgelopen nacht vond er een ongeluk plaats tussen twee scooters op de Helm & Wiels Boulevard. Een van de scooters vloog door het ongeluk in brand. De brandweer heeft erop de scooter geblust. Een van de scooterrijders is ernstig gewond geraakt en is door ambulancepersoneel met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Er is gisteren een overval gepleegd bij een minimarket op de Goossieweg. De overvaller kwam aanrijden in een grijze Toyota fiets. Hij had ook een camouflagepetje op. Afgelopen maanden zijn vaker overvallen gepleegd door een man in een grijze fiets met een camouflagepetje op. Dus er wordt gedacht dat het om dezelfde persoon gaat. Op videobeelden van de overval van gisteravond is te zien dat de man onder bedreiging van een wapen geld meeneemt uit de winkel. De organisatie Alianza organiseert zondag 10 november een mars tegen relationeel geweld en misbruik van kinderen. Met de mars wil ze de regering vragen zo snel mogelijk maatregelen te nemen om geweld tegen vrouwen tegen te gaan. De mars wordt gesteund door meer dan 20 organisaties en begint om 8 uur 's ochtends bij Plaza Hariri. Vandaar wordt naar het Brionplein gelopen. Curaçao Airport Partners zal het tarief voor de zogenaamde Airport Tax verhogen. Het gaat om een verhoging van de Passenger Facility Tax en een tarief voor de grensveiligheid. Dat laatste betreft een nieuw tarief waarmee de grensbewaking moet worden verbeterd. De verhogingen gaan per 1 januari in, zo meldt de Extra vandaag. De Curaçaose atleet Lee Marvin Bonavacia zal niet langer trainen in het Nederlandse centrum Papendal. Hij verhuist naar Bahrein waar hij gaat wonen en trainen. Lee Marvin Bonavacia is momenteel herstellende van een blessure en wil er alles aan doen om mee te kunnen doen tijdens de komende Olympische Spelen. Bonavacia heeft het Nederlands record op zowel de 400 meter als de 4x400 meter. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.